Tiel wordt aardgasvrij, net als de rest van Nederland. We stappen over naar duurzame warmte. Bijvoorbeeld met een warmtepomp, zonnewarmtepanelen of een warmtenet. We beginnen in Tiel-West. Daar is een warmtenet misschien een goede oplossing om woningen duurzaam te verwarmen. Gemeente Tiel heeft samen met de woningcorporatie, energiecoöperatie Fruitstad Energie en nog een aantal partijen afgesproken om de mogelijkheid van een warmtenet in Tiel-West beter in beeld te brengen. Het staat nog niet vast dat er ook echt een warmtenet komt. Waarom in Tiel-West? Hier zijn veel dezelfde soort woningen die dicht genoeg bij elkaar staan. Meer dan de helft van deze woningen is van woningcorporaties. En er zijn verschillende warmtebronnen beschikbaar. We zouden kunnen beginnen met een buurtenergiesysteem, oftewel een BES. Dan zet je een grote warmtepomp neer die zo'n 300 woningen kan verwarmen met een warmtenet. Het warmtenet bestaat uit een heleboel leidingen. Die brengen het warme water van de warmtepomp naar de woningen. Het afgekoelde water gaat weer terug naar de warmtepomp en wordt weer opgewarmd. Bevalt dit, dan kunnen we er een tweede warmtepomp bij zetten en een derde. Zo breiden we het warmtenet stap voor stap uit en kunnen we steeds meer woningen in Tiel-West duurzaam verwarmen. Naarmate het warmtenet groeit, kunnen we ook andere warmtebronnen op het warmtenet aansluiten. Zoals bijvoorbeeld warmte uit de Waal of warmte uit het riool. Als we de grote warmtepompen niet meer nodig hebben, kunnen we die in een andere wijk neerzetten en daar weer een buurtenergiesysteem starten. Als we in Tiel-West tevreden zijn over het warmtenet, kan het uitgebreid worden. Bijvoorbeeld naar Tiel-Noord. Het warmtenet komt er pas als het haalbaar en betaalbaar is en als de mensen in de wijk het een goed idee vinden. Kom daarom meedenken en meepraten, zodat we samen stappen kunnen zetten. Het is bijvoorbeeld ook heel belangrijk om de woningen goed te isoleren. Wil je meer weten? Kijk dan op de site. Samen maken we Tiel aardgasvrij en duurzaam.